In wat voor natuurgebied zou Ali deze keer beginnen? Hallo? Hallo? Aliet? Aliet! Bist toch wel lekker in de woeste en rauwe natuur? Ja, jongen, ik sta hier in de wilde woorden. Wist je dat haast alle natuur in Nederland helemaal niet zo woest en rauw is? Natuur is haast altijd betocht en online tromezen. Liek als je, dit bosk. Een prachtig natuurgebied, maar het is niet ontstien door de natuur. Nee, dat gaan mensen dien. Echt oerbosk, dat hebben we niet meer in Nederland. Heel lang lien doen we het hele loon in een grut bosk. En toen kwamen de mensen. En die dachten, oh, hout, dat is handig. Dan kunnen we goed broeken voor etensieren of kachelstoken. En zo waren in de rin van de tijd alle bjem omhakt. Tot alles voortwie. Maar dat wie lastig vanzelfs. Dus waren we nieuwe bjemplanten, productiebosken, bedoeld om nieuw hout groeien te laten dat de meesten goed broeken konden. Haast alle bosk van Joertendij is online als productiebosk. Pas volle letter doet de meesten gos en olie kregen, waren de bosken met herslitten. En de productiebosken waren prachtige natuurgebieden. Ja, en dit is mooi, hè? Wetter, blom, wissen, prachtige natuur, maar ook online trogmeesen. Want tussen de tijd van het houtstoken en gas en olie ziet een periode van een paar 100 jaar dat de meesten een oren brandstof broeken. Turf. En turf, dat is hij niet oors als een blokje opdroege groen. Geen klaai of zoon, maar veengroen. En in de zuidelijke helft van ons provincie zit een soort veengroen. Dus wat die in de meesten staat tussen 1500 en 1900 ongeveer. Die groeven die groen oor en maken de turf van. En werd de turf voort wie, daar bleef een godhoer. Dat god hoefde zelfs vol mijn rijnwetter. Meesten lieten dat gewoon maar gebeuren, want ze hielden het dan de meeste volle oren. Dat loon onder wetter. En zo kregen wij prachtige nieuwe natuurgebieden. Zoals de Rotte gemeente, de oude veren en hier, de delen. En soms ontstaat de natuur ook omdat er een ongelukje gebeurt. Zoals hier, op het Peersemerland bij de Waadzee. Dit gebied leidt boven de zeediek. Wat gebeurt er vaak aan de kust? De zee neemt heel tijd weer een lietsbietje zoon mee. En hier, op restige plakjes, wordt dat zoon dan derlijn. En zo groeit er heel tijd weer een lietsbietje nylon boven de zeediek. Dat is handig, dachten de meesten hier. Nylon erbij, dat is mooi. En ze bouwden een nieuwe zeediek om het nieuwe loon heen. Hebbes, een mooie polder voor het vee en om eten op te verbouwen. Maar dan, bij een wilde storm in 1973 beukt de zee een god in de zeediek. De hele polder rint weer onder wetter. En de meesten hebben geen yield meer om de diek weer te meidsen. Dus dit is het maar zo. En zo ontstier een nylonskip. Meestal bloot het je droeg. Maar zo nou en dan, bij heel heeg wetter, dan komt de zee nog even dagzezen in de Peersemerland. En daarom is dit een prachtig gebied voor vogels, die je een heel soort eten vinden kennen. En groeien je bijzondere planten die goed over soort wetter kennen. Maar dank aan de meesten die zeediek toen bouwt ha, maar ook mijn dank aan de zee, die daar weer goden in slijn had. En zo, Reinoud, had alle natuur zijn verhaal. Een verhaal van planten, bissen, bjem, vogels, maar ook een verhaal van meesken. Tot volgende week, hè? Doei! Oké, Aliet, on nieuwe weekend. Ik mis die nou weer. On dan!